Hoi, ik ben Thomas in Beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en Rusland. En ook een beetje over commentaren die ik lees op internet over wat er nu gaande is. En wat is er gaande? Nou, belangrijk is, in Oost-Oekraïne is Rusland met haar zomeroffensief nog altijd bezig. En dat zomeroffensief willen de Russen Pokrovsk nog voor de winter innemen. En dat zou voor Oekraïne wat lastig zijn, want als die stad wordt ingenomen, dan geeft dat toch een verzwakking van het hele front. Want daar loopt een snelweg langs die eigenlijk best wel belangrijk is. Hij is niet cruciaal, maar het maakt het allemaal een stuk makkelijker als je die snelweg kan gebruiken. Dus Pokrovsk zou het liefst voor de Oekraïners deze winter nog vrij zijn, zodat Oekraïne die snelweg nog kan blijven gebruiken. Dan is er dus een mogelijkheid. Wat ga je dan doen om tegen te gaan dat die Russen dat voor elkaar gaan krijgen? Want die Russen stoppen op alles om dat voor elkaar te krijgen. Nou, die aanval in Koersk, dus Rusland binnen, dat is de manier van Oekraïne om dus die Russen in Oost-Oekraïne te vertragen. En wat ik nu lees en zie op internet is dat er sommige commentaren zijn van het is gelukt, ze zijn tot staan gebracht bij Pokrovsk. Nee, dat is niet waar. Wat er is gebeurd is dat de snelheid waarmee de Russen vooruittrekken, die is afgenomen. Want de Russen hebben nodige materiaal en reserves naar Koersk moeten brengen. Want Poetin heeft gezegd, ik wil dat je voor 1 oktober in Koersk die Oekraïners uit Rusland gejaagd hebt. Nou, dat gaat niet lukken als je daar niet mensen naartoe stuurt. Dus de Russen moeten daar mensen naartoe sturen. Dan proberen ze daarbij Pokrovsk zo min mogelijk soldaten weg te trekken. Maar je ontkomt er niet aan dat je reserves moet wegtrekken. Want bij Koersk zijn minstens 50.000 gevechtssoldaten nodig om die Oekraïners daar weg te krijgen. En ja, die moeten toch ergens vandaan komen. Die gevechtssoldaten moeten ondersteund worden met logistiek, met van alles en nog wat. Nou, en dat is dus wat nu die Russen aan het vertragen is. Want het is niet even 50.000 soldaten naartoe brengen. Het is ook de voertuigen naartoe brengen, voedsel er naartoe brengen. De hele ondersteuning moet daar naartoe. De munitie moet er naartoe. De wapens en wagens en vrachtwagens moeten er naartoe. En hoe ga je dat doen? Zet je ze op de trein? Oké, kan, maar dan moet je ze verzamelen, op de trein zetten. Dan komen ze aan, dan komen ze ook weer een verzameling en dan ga je weer weg. Of je zegt, ja, we gaan een kolonne maken en dan rijden ze allemaal erheen. Maar dan moet je wel onderweg diesel en benzine hebben. Het moet allemaal geregeld worden en dat is een gigantisch karwei. En een van de dingen waar Oekraïne heel goed in is om te kijken waar zijn die Russen en kunnen wij ze op die route ook weer vertragen en raken. Nou, en dat raken, dat is de laatste dagen heel goed gebeurd. Want die Russen, die hebben dus plekken waar ze die zaak verzamelen, waardoor je ze weer verder logistiek gaat verdelen. Daar ontkom je niet aan dat je gewoon verzamelpunten hebt. En wat de Oekraïners dus doen, is die verzamelpunten raken met drones en raketten. Ja, en dan staat zo'n punt weer een paar dagen in de fik. En dat is de laatste dagen fantastisch gedaan. Dan kan je zeggen, ja, maar in Oost-Oekraïne is het alleen maar vertraagd. Je hebt je niet gestopt. Ja, het feit is dat die Russen alles ervoor over hebben om Pokrovsk te bereiken. En het is onmogelijk voor Oekraïne, daar zijn ze gewoon niet sterk genoeg voor, om die Russen daar keihard tegen te houden. Maar wat Oekraïne wel kan, is die Russen op zwakke punten raken. Die logistieke punten raken, dat is een zwak punt. Ze bij de Koersk raken, dat is ook een zwak punt, want dan moeten al die soldaten heen gebracht worden. En doordat je die Russen raakt als ze onderweg zijn, en de Russen dus veel materiaal kwijtraken, maar ook mensen kwijtraken, ben je die Russen toch aan het verzwakken, zonder dat je zelf heel veel verliest. En Oekraïne verliest ook soldaten, laat dat duidelijk zijn. Maar door een manier van werken is de hoeveelheid die Oekraïne verliest aan soldaten ongelooflijk veel lager dan de hoeveelheid soldaten en materiaal die Rusland verliest. En dat moet ook zo, want Oekraïne kan het anders niet winnen. En dit is wel een strategie waarmee Oekraïne uiteindelijk die oorlog kan gaan winnen. Want die Russen die zijn van links naar rechts aan het gaan en dan weer terug.
En onderweg worden ze dan constant bestookt. Maar terwijl ze onderweg zijn, kunnen ze die Oekraïners niet raken. Dus dat is toch een voordeel voor Oekraïne om het op deze manier te doen. Maar helaas dus nog steeds wel in Oost-Oekraïne verlies van terrein voor Oekraïne. Het is even niet anders. Maar als dat maar beperkt blijft, dan is er de hoop voor Oekraïne dat de zaak behouden blijft en dat dan de regen komt. Want zodra de regen er is in Oost-Oekraïne, dan stopt alles. Dan is er bijna niet meer doorheen te komen. Dus ze wachten echt met smart op de regen daar, want dan houdt dat offensief van de Russen op. Nou ja, dan is de vraag, wat ga je dan volgend jaar doen? Nou, met de manier waarop Oekraïne nu werkt, zal Rusland volgend jaar zwakker zijn. De Russen hebben gewoon erg veel verloren. Oekraïne moet nog heel veel krijgen. Er is nog steeds een achterstand vanuit het westen. Van ja, jullie zouden leveren, heb je niet gedaan. Dus dat moet nog steeds gebeuren. Dus in de winter verwacht ik dat Oekraïne zich sterker kan versterken dan Rusland zich kan versterken. Nou, dat is dan nog steeds een zwaktepunt, want Rusland kan zich nog steeds versterken. Nou, als Oekraïne haar kaarten goed speelt, dan heb je kans dat die versterking van Rusland tegen gaat vallen. Want waar moeten ze zich dan versterken? Nou, waar ze dat kunnen doen, is materiaal uit Noord-Korea en Iran kopen. Dat kan. Maar als Rusland niet gaat mobiliseren, dan wordt die versterking van het Russische leger wel heel moeilijk. Ze kunnen wel van het buitenland mensen binnen gaan proberen te halen, maar in het buitenland beginnen die mensen ook door te krijgen dat die werving van het Russische leger betekent dat je gewoon doodgaat. En ja, dat is dan toch een werving die niet zo succesvol zal zijn als mensen dat echt doorhebben. En natuurlijk kan je in Pakistan, in India, in Syrië, in Soedan, kan je heel arme mensen zover krijgen om dan naar Rusland te gaan. Maar zodra die mensen die Russische winter meekrijgen, denk ik dat de motivatie toch wel behoorlijk tegen zal gaan vallen van die mensen. Maar dat zullen we ook toch wel moeten gaan afwachten. Maar deels is daar dus een versterking van het Russische leger wel mogelijk met mensen uit andere landen. Maar je mag je afvragen hoe waardevol die soldaten zijn voor de Russen. Want er moet altijd een Rus bij zijn, want die mensen die kunnen niet communiceren in het Russisch. Dus wat heb je daar dan aan? Dat is zeer beperkt. Daarom worden ze ook ingezet als Meatwave. Dat is het enige wat je met die mensen kan, want je kan niet met ze communiceren. Nou, daar wil ik het voor nu bij houden. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. En ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!